Gezellig dagje Maastricht, dachten we. Maar inmiddels staan we al 30 minuten vast. Vanwege de afsluiting van de A2 in Midden-Limburg. Gaat het lukken om de Limburgers zaterdag en zondag uit de auto te krijgen als de A2, de slagader van onze provincie, 56 uur dicht is voor de verbreding van de autosnelweg? Dit viaduct bijvoorbeeld, dat wordt volgende week afgebroken. Dat is nu al helemaal ontmanteld en het wordt volgende week omgeduwd en klein gemaakt. Hoe groot wordt de verkeerschaos in Midden- en Zuid-Limburg? Ja, dat wordt gigantisch. Wij denken persoonlijk dat dat niet eerder zo grootschalig is voorgekomen. Als de A2 dicht gaat op het smalste stukje van ons land zijn er weinig alternatieven om uit te wijken. Eentje loopt via België, de ander via Duitsland. En dan is er nog de provinciale weg tussen Echt en Sittard. Het ultieme verzoek is, laat komend weekend de auto vooral thuis. Ja, we kunnen natuurlijk niet mensen verplichten, hè, maar we doen wel een beroep op de mensen van denk na voordat je in de auto stapt. Want je komt gewoon in het vuik terecht en in vertraging terecht. Krijg je de mensen uit de auto? Ja, dat is de grote vraag. Dat is ook de grote vraag voor de wegbeheerder, in dit geval Rijkswaterstaat. Van krijgen we die mensen uit de auto? En ja, daarvoor zijn we afhankelijk van het gedrag van die mensen. Rijkswaterstaat heeft meer dan 200 sportverenigingen in de regio aangeschreven om komend weekend vooral op zoek te gaan naar een alternatief. Ja, inderdaad. We hebben alle verenigingen in het stressgebied tussen Maasgouw en Stein hebben aangeschreven met aankondiging van de hinder die er gaat zijn. En we hebben een aantal opties gegeven hoe je daarmee om zou kunnen gaan, op tijd vertrekken, maar ook inderdaad om wedstrijden te verzetten. De voetbalclub in Susteren die ligt naast de provinciale weg van Echt richting Sittard. Een heel druk punt, extreem druk volgend weekend. Maar de voetbalclub heeft besloten om toch alle voetbalwedstrijden hier doorgang te laten vinden. Bij uitwedstrijden wordt gezegd in ieder geval we vertrekken een half uur eerder. Of dat zal helpen is maar de grote vraag. Bram, je bent veel te laat. Ben je alsnog met de auto gekomen? Je weet dat de A2 in Midden-Limburg dicht is. Als je ergens 1 uur of 2 uur staat te wachten, dat is heel lang. Ga je toch in die auto rijden omdat het niet anders kan? Nou, hou er dan rekening mee, die 1, 2 uur, vertrek eerder, ga eerder weg. Maandagochtend om 5 uur gaat de A2 weer open voor verkeer. En dan weten we pas of en hoe groot de verkeerschaos in Midden-Limburg is geweest.